van Alan Wake. We gaan verder. Bij dit prachtige mooie huisje met de vreselijke, enge vogels die mij willen opeten. Tot na de intro. Okay, people, let's go to work. Oeh, er komen gelijk al monsters. Het begint al heerlijk in de serie. Oh, nou, deze vallen mee, deze monsters. Deze zijn niet zo heel creepy. Die zijn ook niet zo sterk. Twee schoten zijn ze dood. Dat is een schild. Twee schoten lukt wel. Makkelijk, simpel. Huppakee. Deze is een grote loebas hoor, deze. Zo, huppakee. Loebas is dood. Oh shit, ik moet uitkijken voor dat zwarte teer op de grond. Dat is ook iets met geest te maken of zo. Ik kan hier binnen kijken. Ik weet niet wat voor nut het heeft. Wel een checkpoint. Dus hier moeten we waarschijnlijk wel naartoe. Ik zie heel veel dingen in de voorraad. Batterijen, flare gun, ammunitie voor mijn flare gun. Nou, zit helemaal vol. Zit mijn ammo ook vol van mijn... Nee. Oh, ik kan het niet oppakken. Oké, tof. Zit hier nog wat? Nee, hier zit niks. Oké, we moeten naar de punt van iets heen en ik weet niet waar het is. Vogels, schotvogels. Zitten gewoon te loeren naar me, gewoon seintjes te geven van... Oh, hij zit hier, weet je. Ik mis al mijn auto trouwens. We hadden heel lang een auto natuurlijk. Beetje GTA-stijl, je weet zelf. Nu zitten we in die stinkbossen weer. Daar kan ik helemaal niet tegen. Onoverzichtelijk, je ziet niks. Alleen maar mist en donker. Oeh, vallende auto's. Holy fuck, komen die monsters eraan? Oh, die zijn vreselijk. Oeh, die zijn vreselijk, ik zei het toch? Ik wil een flare gun doen. Ik wil een flare gun. Wacht even. Ik heb maar één gun. Shit. Ik ga hem droppen. Ik ga hem dicht in de buurt. En dan hopen dat die... Shit. We zijn vreselijk. Die monsters zijn echt het verschrikkelijkste van de hele game. Ze zijn snel en lomp en irritant en... Oh man. Waar zit hij? Oh. Ja, en kill hem. En nog een keer. Yes. Alsjeblieft, meneer. Krijg je ervan als je niet luistert. Zo, ik zal even deze vrachtwagen voorzien van minder teer. Oh, hallo meneer. Wilt u deze... Bats! Oké, dat was ons redmiddel, want we werden een keer geraakt namelijk. En laat ik even deze op tijd gaan instarten. Voordat we inderdaad worden gepakt. Mooi, we zijn op tijd. Checkpoint. Oké, ik pak hier heel veel ammunitie. Dat betekent dat er sowieso een strijd komt hier. Nou, mijn vier kogels voor mijn shotgun, dat valt op zich nog wel mee. Ik ga even alles herladen. Wat hebben we? We hebben al 6 van die flare guns. Dat zijn echt wel heel veel. Die gaan we sowieso zo gebruiken. Oh, dit vertrouw ik niet. Er staat ook wat in de fik daar, lijkt het net. Ja, er staat al wat in de fik. Oké, ja, dit is normaal, jongens. Vallende auto's. Oeh, hallo meneer. Gaan we... Let op. Bats! Die was mooi, hè? Ik wou net zeggen. Er zit toch zo'n snelle Yuko achter me aan. Holy shit! Ja, ik heb hem! Oh, wauw, in één keer. Oh, ik moet gewoon een gun naar, of zo'n granaat naar hem gooien. Gewoon in één keer dood. Ik zie daar een koffiekan, die hebben we nodig, die sparen we. Ik hoor nog wat andere zooi wat valt. En hallo, ik ga nog zo'n granaatje gooien, want... Oh, anders ga ik veel te veel dood. Huppakee, 3-in-1. 3-in-1, jongens. Dat ging lekker. Ik moet dat ding pakken. Uitkijken voor de boze geesten die nu ook achter me aankomen. Ah! Oh, nee. Jongens, kom op. Ik moet uitkijken voor die gasten. Kunnen ze hierboven komen? Ik denk het niet. Ze kunnen maar via één route komen. Flashbang heb ik. Oké, ik ga rennen. Ja, ze komen achter me aan, ik weet het. Omdraaien. En richten. Oké, en dan... Nee.
Jeppakee, dat wou ik. Oh, ik heb nog maar 1% leven, jongens. En die snelle gozer zit ook nog hier in de buurt. Als hij maar één keer klapt, ben ik gelijk dood. Zo zit hij achter me aan nu. Dat weten jullie! Ontwijken! Nee! Kom op. Oh shit, hij klapt me. Oh, kut. Nee! Oh, nog één. Nu ga ik dood. Oh, kom op. Oh, nee. What the fuck? Het gaat goed. Daar kom je weer, die gozer. Bye bye! Er zitten er twee hier. Ik moet ze eerst dood, jongens, anders kan ik niet verder. Dan ga ik echt dood. Dat wordt echt serieus met dood. Ze racen om me heen nu, hè? Dat weten jullie, hè? Oh! Ik kan dit starten, dit licht, maar ik denk dat hij me dan pakt. Zal ik het proberen? Hij mag me niet gaan pakken, jongens. Nee, nu? Nou, jongens, kom op. Ik had het bijna. Hier. Man, lood. Ik ben niet boos. Pluk een roos, jongens. Maar anders had ik hem zo in het licht Oh, man. Jammer. Kijk, wat kunnen we hier allemaal pakken, jongens? Tonnetjes en vaten. Ik heb niks in de gaten. Eet je vaten. Holy fuck, wat gebeurt daar? Oh, shit! Goedemorgen! Volgens mij is die wagon stuk. Denk ik. Dag meneer Wagon, heeft het overleefd? Wat dan? Nog een wagon, jongens? Het regent gewoon. Holy shit! Oké, de boten komen zelfs ook van bovenaf. Holy shit, wat is dat? Een schip komt zelfs de lucht uit te zitten. Een schip! Jezus. Dit is echt een heel schip gewoon nu. Oké, we zijn veilig hier. Wat hebben we nu allemaal? We hebben 6 kogels. Ik ga even herladen. Belangrijk, 6 kogels. Oké. 5 flare guns, 42 kogels en 1 flare. Oké, dit ziet eruit als een leuk gezellig dorpje. Ja, dit ziet er heel gezellig uit. Darkness. Je moet de trap op, denk ik. Zo. Wat hebben we hier op de bovenste verdieping? The darkness controls the taken. Leuk voor ze. Maar ik wil gewoon even hier vandaan. Zou dat mogelijk zijn, denk jullie? Kunnen jullie springen? Kunnen jullie niet uitspringen? Oh, nice gedaan, game. Hoe komen we hieruit, joh? Even goed kijken. Even de camera op ons focus nemen. Even kijken, kunnen we hieruit klimmen? Nee. Ik heb het gevoel dat we wel niet naar boven moesten. En kogeltjes. Die hadden we zeker niet moeten vergeten. Oh, niet naar beneden vallen. Ik zie het al. Daar kunnen we eruit. Oké. Dit gaat stressend worden, denk ik. Ik heb waarschijnlijk wel een manier gevonden om even te slim af te zijn. Ik zie namelijk een elektriciteitskabel. En als ik die gasten hier naartoe lok en ze komen in die elektriciteit, dan gaan ze dood. Dus als ik gewoon hier een beetje rondspiek en die gasten lok naar dit puntje, nou, dan moet het helemaal goed komen. Dus we gaan niet stressen. We gaan deze gewoon open doen.
I needed to get the generator running. Thuis de generator. Waarom staat er zo'n pokkenend van dat elektriciteitsdingetje? Dat wordt rennen. En je ziet er gewoon aan de dingen die je oppakt, dat dit gewoon keihard shit wordt. Oké, het gaat nu beginnen, denk ik. Ik hoor iemand met een kettingzaag. Die is niet blij met mij. Oh, hallo. Oké, holy fuck, holy fuck. Hoe gaan we dit doen? Ik ga het rustig aanpakken, let op. Ik ga het rustig aanpakken. Let op, let op, let op. Ja, ja, ja. Hij komt erin. Kijk, dat is de eerste. Mooi, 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 mooi. Laat ze maar komen, laat ze maar komen. En ook die snelheidsgozer. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht. Juist. Huppakee. Komt u maar. Komen er nog meer? Ik ben blij dat de snoer er hangt. Ik kan wel schieten. Huppakee, maak het uit. Flaggen of geen flaggen, we hebben er toch al 6. Oké, zijn ze allemaal dood? Ik gok van wel. Zo niet, dan toch. Dat is een mooie uitspraak, hè? Zo niet, dan toch. Prachtig. Oké, dat viel nog best wel mee. In de hoop dat er geen andere erge dingen gebeuren, dat liftje gaat naar beneden. Dat vind ik al niet fijn, dat het zo langzaam gaat. En dat er elk moment iemand naar me toe kan komen. Holy fuck, veel licht. Nee, hier ben ik veilig. Oké, snel het liftje op. Zo. Dag, geestjes. Er zijn toch geen geestjes meer. Geestjes in je broek. Dat waren hele goedkope lampjes. Van de Praxis, denk ik. Nee, niet naar beneden! Nee! Oh, man. Up and down, fingerboys. Oh, man. Doe het nog een keer. Proberen. Kijk of het lukt. Dit is wel echt de snelste lift, jongens. Hier is toch overigens een film over gemaakt. De lift van Dick Maas. Zeker weten. Dit komt dicht in de buurt van de lift. Kunnen we hieruit? Ja, manuscript. We zijn nu wel dicht bij de piek volgens mij. Ja, want daar moesten we volgens mij heen, die top. Nou, we zijn er dan. Bijna. Turn back now. Holy crap. What the fuck happening? Moet ik al die dingen gaan vernietigen? Oké, dit wordt niet leuk. Dit wordt niet leuk. Dit wordt niet leuk. Wacht even. Eerst de kleine dingetjes mee beginnen. Die kleine vaatjes die doen het meeste kwaad. Af en toe. Kan ik daar niet gewoon een flare gun op gooien? Let eens op. Holy hallo meneer. Pets. Alsjeblieft. Wist dat er meer onder Addertje onder het gras zat. Ja, er komen er meer aan. Ja hoor, ik wist dit. Ik wist dat dit ging gebeuren. Dit kon gewoon... Het was gewoon instinken dit. Zo. En die boot natuurlijk ook doen. En die boot is bijna kapot. Zullen we die boot ooit gaan fileren? Dit duurt heel lang. In de hoop dat er geen mensen achter me zitten. En dat zitten ze zeker. Dat zitten ze zeker. Holy fuck, wacht. Dubbel, dubbel, dubbel. Dit is dubbel. Bam. We rennen door met een gozer achter ons. Ik weet het. Maar die gozer gaat toch dood. Holy fuck, ik moet achter me kijken, want dit wordt niet veilig voor mij. Holy crap. Dat kan ons zo spiezen, hè? Dat is echt niet gezond. Hoe dit afloopt, zie je in de volgende aflevering van de hele week. Doei doei!